Bewoners van Berkelheim, Antoniuspark en Kuiperplein. Met veel genoegen is Prins Jan met zijn gans gevolg weer naar de toeter gekomen. En wat zien we? En de gans verbouwde toeter. De koel is weg, dus we kozen zonder risico hier naar binnen stappen. En wat zien we eigenlijk toch ontzettend bevoorrechte mensen. Prins Jan met zijn ganse gevolg, want vanmiddag hebben we kunnen genieten van de jeugd, de allerkleinste drummels en drumlinnekes bij een schitterende jeugdboerenbruiloft. En vanavond dan zien we te gast bij ons, wat zal ik zeggen, drummelkes op een wat gevorderde leeftijd. En die verschillen, dat maakt het zo mooi om carnavalist te zien. Wij zijn dus geer gekomen, wij willen er ook een gezellige avond van gaan maken. De zitting van een toeter, die heet wat en dat willen we zo houden. En geer geef ik als eerste het woord aan, laat ik hem maar noemen, de opper-Berkelheimer Anton van der Heijden. Alsjeblieft. Ja, graag. Dankjewel. En nou moet ik even nadenken. Vorst Frans Secundum of is het Vorst Secundum Frans? Nee, alleen seconde. Alleen Secundum. Prima. Prins Jan VI, prinses Gert, hartelijk welkom in de toeter. Gisteren hebben u met uw gezelschap al een aantal bewoners en gasten van Berkelheim doen schrikken door plotseling te verschijnen. Ik was echt heel erg bang dat het verkeerd zou lopen. Frans zei al, de kuil is weg. En hij noemde het veilig. Veilig voor de carnavalsvereniging De Dreumel, dat ze hun nek niet meer breken bij dat afstapje. Maar hij is ook veilig geworden voor al die mensen die hier zijn. Want gisteren versprak prins Jan zich. Hij zei, de zuipkoel is dicht. En toen dacht ik, het doel is bereikt. We gaan het Dreumelrijk droogleggen. Meteen erop zei hij, de bar is prachtig. En toen dacht ik, Anton, je hebt het weer verkeerd gedaan. Ik hoop dat alle bewoners van Berkelheim, het Antoniuspark, de Kuiperpleinflat, maar ook vorst Frans van Elsenhorst, want die zijn ook aanwezig, een hele genoeglijke avond hebben. Ik zou op de eerste plaats natuurlijk prins Jan VI willen onderscheiden, maar Frans, je weet er alles van. Aan jou de eer om weer iets voor te lezen in het Horster, want echt, ik versta het als de beste, maar praten nooit. Nee. Zal ik hem vasthouden, Frans? Dat is prima. Zullen we eerst een boeketje overhandigen? Zal ik dat eerst doen? Ja, doe maar eerst een boeketje. Ja, van een Hollander maakt er nu een Limburger. Anton heeft het boeketje overhandigd en ik ga de proclamatie voorlezen. Of heb je liever dat ik hem vasthoud? Proclamatie. Wij, Toontje, hoe het Gelderopse zich schrijvende van der Heijden, in functie als meest anti-carnavalistische directeur van Berkelheim, bepalen dat G. Jan VI heerser werd over Berkelheim en den toeter, hertog van het Antoniuspark, baron van de Kuiperpleinflat, werd opgenomen in de orde van den toeter onder voorwaarde dat G niet op de centen zult kijken, G met vastelovend niet op stap gaat met ons bewoners, want dan blijven die ook nog hangen, G voorlopig niet als passagier meegaat met de uitstapjes van Concordia, wie nog druk met O te maken zullen krijgen, want O-motto van de carnaval, spruk ons biestig aan.
G.O. gedraagt naar de regels van dit huis, behalve als ons eigen prinses Anna, die niet veranderd heeft. Gegeven in Berkelheim op zaterdag 25 februari 1995. En Anton zal prins Jan nou de proclamatie overhandigen en hem daarbij de versierselen uitreiken van de toeter. Het is even zoeken. Ben je zenuwachtig, Anton? Ben je een beetje zenuwachtig? Ja. Ja hoor. Dankjewel, Anton, voor het uitreiken van de versierselen van de toeter. En prins Jan wil ook natuurlijk ook geer onderscheiden in zijn huisorde, de orde van Concordia. Ik zou zeggen, begeven we nog een keer naar het prinselijk gezelschap. Anton, proficiat met de huisorde en gewet. Leef mensen, de Dreumel den viert dit jaar zijn 3x11 jaar jubileum. Dus het is een bijzonder jaar voor ons. En we zijn ook bijzonder goed gestart. En we hopen dat we dat straks in november, 11 en 12 november, natuurlijk perfect kunnen gaan afronden. Als opening van deze zitting. Excuses Frans. Jij bent al heel lang bij die carnavalsvereniging. En bij mijn weten is het vandaag ongeveer de 11e keer dat jij stand-in bent. En dat betekende dat wij jou niet die avond, ja, het is wel kleurrijk, maar wij dachten dat daar de onderscheiding van de toeter toch wel bij paste. En wij wilden jou dan ook opnemen als blijk van onze waardering voor elke avond die jij zomaar belangeloos inviel op al die keren. Frans, je ziet dan, ik ben geen carnavalist, maar ik weet nog wel de spelregels te breken. Aan nu en jou het woord. Anton, heel hartelijk dank voor deze hoge onderscheiding. En ik zal hem met ieren dragen. Verrassingen die maken het leven toch zo mooi. Dankjewel. Dan draai ik me toch even naar de Joekskapel die deze avond muzikaal zal gaan begeleiden. 2 vooraf. Ik vraag van jullie een pittig openingsnummer als muzikaal onthaal. Dan nemen wij plaats en gaan we beginnen aan het programma. Anton, kunt even bij ons blijven, dan gaat het direct met een buurtmaas terug. Als wij de dansbrietjes op gaan halen. 2 vooraf met het pittig nummer, alstublieft.
twee voor inderdaad een pittig muzikaal onthaal hier in Den Toeter. En leef mensen, wij gaan deze zitting traditioneel openen met de gardedans. Ten teken als eerbetoon aan onze prins Jan VI en natuurlijk ook voor ons allemaal. Mag ik van twee vooraf een buutmaas, dan zal ceremoniemeester G. Anton keurig terugbrengen naar achter in Den Toeter en breng met G. de seniorendansgarde voor de gardedans. Buutemaars! Terechte muzikale hulde voor ons seniorendansgarde naar deze schitterende gardedans. De mechjes hadden het eigenlijk dubbel moeilijk vanavond, want het is hier ontzettend lekker warm in Den Toeter. Maar de ruimte is ook nog erg klein, dus we moesten heel goed op elkaar passen. Maar deze mechjes verstonden techniek om een dans er keurig neer te zetten. En ik vraag dan nou, leefmensen, geef Oost Dansgarde nog eens een daverend applaus.
En tot de mechjes zou ik willen zeggen, het ganse seizoen zien we samen opgetrokken vanaf de liedjesavond tot de met de toeter. En steeds weer hebben we genoten van optredens. Deze zitting hier in de toeter is natuurlijk een mooie gelegenheid om eigenlijk een beetje van het seizoen afscheid te nemen. In het bijzonder afscheid te nemen van ons seniorendansgarde. Maar wij hopen natuurlijk dat we het volgend jaar weer terugzien bij de Dreumel. Proficiat met alle geweldige optredens. Heel veel succes straks in Eersel bij de Zuid-Nederlandse kampioenschappen. Waar we gaan proberen de prijzen in de wacht te slijpen. Gij krijgt namens Prins Jan de Ire limonade aangeboden. En dan staat het achter in de toeter klaar. Dus als ik van 2 vooraf een buutmaas mag, dan brengt ceremoniemeester G. deze seniorendansgarde keurig terug. En daarna vervolgen wij, als het kan, 2 vooraf met een kort muzikaal intermezzo. Want we hebben wat omzettingen in het programma. Maar dat zie je vanzelf. Nogmaals dank aan de seniorendansgarde en Geer de Buutemaars.
Bedankt, Twierverhaaf, voor dit geweldig muzikaal intermezzo. En dat noemt zich Joekskapelle, lijkt wel een compleet orkest. Lief mensen, en de buurtredner, dat is natuurlijk waar de carnaval op drijft zo'n beetje, als ik het chauvinistisch mag uitdrukken. Wij gaan dan ook een hele bekende buurtredner naar binnen halen. Onze eigen Jupke den Dreumel. En die komt in zijn creatie als de dorpsomroeper. Mag ik de buurtmaars en dan zal ceremoniemeester G naar binnen brengen. Jupke den Dreumel als de dorpsomroeper. Buurtmaars. Boerenburgers en boetelui. Jupke den dorpsomroeper, dan brengt u vanavond weer het nieuws van gisteren, van vandaag en van morgen. Wat hebben we daarvoor nodig? Deze bel, de toet, een plank voor de kop en een behuurlijke, ontiegelijke grote moel. Een nee intro had het gehuurd. Die plank voor de kop, dat moest ik van mijn vrouw erbij zeggen. Mensen, wat zie ik blij dat ik overal zei. Maar voordat wij artiesten eens en een keer heen kunnen komen op dit mooie, fijne, gladde vluchtje, dat wil even niet alles zeggen, dat zeg ik ook. Want in Horst is het qua verkeer een en al chaos. Ik weet niet of jij vanavond nog allemaal naar de dorp moet, opletten geblazen. Nou, ik kan u daar een schoon verhaaltje over vertellen. Het waren een gasweken terug. Wij waren toen de wc aan het verbouwen. Zeg maar aan het slopen. Toen zei ons vrouw, dat is die van mij. Jupke gaat mee zijn plint halen bij Interchalet. Ik zeg hem de neut niet, daar zit er verdamme een halve dag mee kwijt tegenwoordig. Ik zeg, weet je wat, in de Loevenstraat woonde een kameraad van mij, Cor Kupers van de Wazelvotte. Die had ook een hond, hè. En die had altijd achter het huis grijs zat liggen, daar kom ik wel mee verig. En als je weet mensen, dat ik helemaal achteraan in die Norbertusparochie woon, bijna in Kasselen. Dus ik de auto in, via de Matrixseweg, een stukje Venradseweg, Jacob Merloestraat, Herstraat, Gasthuisstraat, Loevenstraat, de Hoefstraat nog eens, Loevenstraat. Bij Cor Kupers achter hem, nou dit hij fijn hultje, maar wie is te lang en geen zaag. Was het Cor, dat is niet erg, Jupke zet hij, dan gaat hij even naar mijn buurman, Moorman. En de lijn doet daar maar even het aanhengerke. Maar je mag hier wel niet terug uit met een auto. Dus ik via de Groenewoudstraat, Jacob Merloestraat, Herstraat, Gasthuisstraat, Hoefstraat, weer in de Loevenstraat, kom ik Anneke Spijker tegen in een op de fiets in een wietstekort rukske. En voordat ik er ergens hij stond ik bij de Aldi voor de deur.
heb ik bij Herrats ons huis een kwartier stond te wachten voor linksaf te kunnen. Jacob Merlestraat, Herstraat, Gastenstraat, Hoefstraat, Loevenstraat. Bij Moorman het aanhengertje eraan geknupt. Want Wim de Zet nog Jupke die lat die stuk er keilang achteruit zag, maar dat je geen perces krijgt. Dus ik een sluiproute genomen. Via de Gastendongstraat, hobbeldenbabbel nou. Gans achterom naar de Alde Lind, de weg overgestoken. Bij Tank Theo achterom tussendoor. En de zwaaide nog en de wou nog praten, maar ik had geen tijd. De lat achter het huis neergeflikt, die heb ik toch gewoon neergelaagd. Toen zei mijn vrouw nog, madame Jupke, ze was dat een korte plint. We hadden net zo goed die plank voor uw kop kunnen pakken. Ik heb een goeie huwelijk, hè. Maar ik zeg, ga eerst even het aanhengertje terugbrengen. Meterikse weg, stukje verder weg. Jacob Merloestraat, Loevenstraat, kom ik tot een blauwe politie tegen. En die hele me aan ook. 3 percessen aan mijn box. Nummerbord klopte niet. Licht van een aanhanger deed het niet. En ik joeg ook wietstaart. Eigen schuld, dikke bul dus. Ik ga dat achter de rug, nog even via de Gasthuisstraat, Hoefstraat, Loevenstraat. Met het aanhengertje bij Moorman achter het huis neergekiept. Ik zeg tegen Wim, dat kostte nou 3 percessen. Hoezo, zegt hij. Nou, ik zeg, het nummerbord van nou een aanhanger, daar klopt er niks van. Ik zeg, daarom deed je het liggend, nee. Ik zeg, en dat ding, dat joeg wietstaart. Nou, voor dat in een stuk lat gevangen bij Cor Kupers was ik al lang toes. S'avonds kwam Jomanda op de televisie. Ben ik er zo eens uitgebreid voor gaan liggen, mensen. Dan heb ik mee het water in laten stralen. Maar ja, daarvoor moet het net zo dik naar de wc als van Malt. En mensen, als dorpsomroeper kondig ik aan nieuwe vorst voor de Dreumel, vorst Temke. Waar zit hij? Oh, daar. Geef er maar een applaus voor, want die doet dat schitterend. Het is jammer dat hij er niks voor kreeg, maar voor de verder is hij gans content. Van zo'n vorst mensen, zo'n presentator, daar kunnen alleen maar van dromen. Ik heb er vandaag ook van gedroomd, ook van dit. Ik droomde dat ik met de ganse Sante Krom naar de hemel toe ging. En ik kwam zo bovenaan bij Petrus. En toen zei Petrus tegen mij, Jupke, je hebt even lang niet voor 100% geleefd. Je zult de eerst 14 dagen met een lelijke vrouw rond moeten wapperen. Hier in het huisje zitten er nog een stuk of 6, zo goed de best maar goed. Dus ik heb er al een paar dagen bij rondgetraaid, kom ik Frans tegen. Met een bloedmooi grietje. Nou, ik op hoogpunt naar Peters. Ik zeg, dat geeft het niet. Het is wel een goeie idee Frans, maar het lang niet zo goed geleefd als ik. Tenminste, zeker niet beter. Ja, maar zei Peters, dat is ook niet de straf voor Frans, maar voor dat mechje. Als dorpsomroeper, dames en heren, lieve mensen, moet ik u het laatste ineens natuurlijk ook vertellen. Het is net bij mij in de hand gestopt. Ik vind dat ze er laat mee komen, maar ik heb een mededeling. Een mededeling van de voorzitter van de optochtcommissie van den Dreumel. Vanwege de gigantische criminele omvang van opengebroken weg enzovoorts, zal de jubileumoptocht morgen niet rondtrekken. Zo daar. Oh, is dit wel, zal hij opgesteld worden. We beginnen met opstellen bij Rit, Wier, dus via de Kerkstraat, Steenstraat, Wilhelminaplein richting Scheertijn. Zodat netjes achteraan staat opgesteld onze prins Jan VI. Het is dus de bedoeling, mensen, en het is voor ons ook allemaal veel beter, kritisch wat beweging, dat je dus zelf om de optocht hintrekt. Er zitten ook bijzondere voordelen aan. Geen gaat er meer in de optocht. De mensen staan niet meer zo stil naar de kant.
En tot slot gaan we allemaal zelf met snoepjes gooien. Dat is toch plezier. Dank Drika voor het mooie applaus. Leef mensen, en ik kondig ook aan, woongebied De Risselt kent zijn eerste bewoners. En Nees-Praland is gebouwd op het veld van Bottermelkslei. Eindelijk kregen wij Dreumels eens in de gaten dat die mensen ook in ons maatschappij toezuren. En ik weet het zeker dat wij Horstenaren die mensen van Nees-Praland met heel veel warmte en liefde in ons gemeenschap op zullen nemen. Dat hij de burgemeester niet beter kunnen zeggen, waar? Nou, we het toch over politiek hebben. Ger Dries, onze wethouder, die wil al een zeer een burgemeester weer. Die heeft ervoor gesolliciteerd. Dat er zich toch maar geen oeren aan laat naaien, waar? Ja, maar Ger Dries, dat is een schone jongen. Ik ken hem heel goed. Echt een Horster jongen. Ik weet nog dat het zo'n menke was. Het was nog in een theedrinker dat de Meulenberg droog. En ik was zo aan het schatsen en toen kwam ik ineens Gerritje Driessen tegen. Die zat zo even de kant met een boterham. Ik ging erheen. Ik zei, kereltje, wat heb je erop? Pindakaas, meneer. Ik zeg, dan eet maar lekker door, mijn jong. Maar 20 jaar daarna wordt hij wel wethouder. En Paultje Gurst, als je de krant leesde dan ook wel eens. Paultje Gurst, die kenden we allemaal van de SVP, van de Socialistische Vrevelpartij. Die het les is iets niet moois gezegd over het boetedienstpersoneelsbeleid van ons gemeente. En de ganse raad is zo over hem ingevallen en Paultje is zeker naar huis gegaan. Maar onze burgemeester die was wel weer attent. Die stuurde u een kaartje en daar stond op: met 2 voor en 15 tegen wensen we u van harte beterschap. We gaan naar een ander onderwerp. Gemeente schept baan aan hondenpoepschepwachter. Het vereiste is een hbo-opleiding. Qua sport moet hij zeker golf gespeeld hebben. En tenslotte, je moet overal scheid aan hebben. De eerste sollicitatiebrief is al binnen van onze parkierwachter. Geschreven van hoe het blijft van mijn lijfhuis voor mannen. Nee, maar mensen, de criminaliteit moet weg, ook uit ons gemeente. Het moet toch niet zo zien dat voor de uitverkoop de winkels al ram leeg zien. En als er trainingspakken gejat werden, dan werd er vuur op dat er fitnessapparatuur bij huurt. Maar volgens mij had je het klein jongen gedaan, anders waren die niet nog naar Amigo gegaan. Volgende onderwerp is startgebruik GFT-bakken. Wij mensen in Horst hebben voor een gasweken terug allemaal zo'n sleurbak gekregen. In Bels noemen ze dat een OBK-bak, een overblijfsele kot. Maar het is wel even wennen wat er allemaal in moet, waar. Oh ja, wij hebben toen de wc al weggedaan. Ik heb met het wc-rolken al boeten op de bak vastgeschroefd. Ik heb er met een trapgevuur getummeld met die plint die ik overhai. En toen ik de eerste keer moest, ben ik er zo gaan zonder ingeschoven. Maar goed dat de buurvrouw het zag. Anders had ik hier misschien gaan gestaan. Dat is echt wennen wat er allemaal in moet. We hebben van de morgen nog na het ontbijt toes met de vrouw en de kinderen ontzettend herrie gehad over zo'n rottiersekje. Ja, het ziet er wat verschijmeld uit, maar het wordt al gebroekt. Ik doe het niet met mij, ik zal het nog eens uitleggen. Want dat mensen, dat seksje, dat is geen probleem.
Dat is organisch, dat huurt in oude groene GFT-bak. Kijk maar op uw kalender toe, daar zie je het op. Groen wordt om de 14 dagen opgehaald. Maar dat draadje mensen, dat is pure nylon. Ben het grof vuil alsjeblieft. Kijk maar op uw kalender. Gries wordt weer een week later opgehaald. Kijk, dat papiertje, daar doen we niet moeilijk over. Gewoon bij het oud papier wordt 1 keer in de mond opgehaald. Ja, we zien er nog niet. Zowel boven als onder zit een nietje. 1 keer per jaar aan de weg zetten bij het oud ijzer. Zo zitten maar weer mensen als we wat kunnen kwazelen. Het is toch lekker als we 1 keer per jaar met z'n allen lekker heen zitten en wat kunnen kwazelen en wat kunnen lachen. Want je weet het wel, ik hoop dat je het komende jaar ook veel zult lachen en zeker niet te veel zult knooien. Want straks dan gaan we met de ganse zante kroon naar de hemel. En stel dat Petrus zegt, je hebt het niet goed gedaan. Dan kunnen we verdomme wel met zo'n lelijk in een hukje gestaan. Vastenavond samen. Jupke den Drummel als de dorpsomroeper. Wat ben ik verschrikkelijk blij, Jupke, dat je toch niet in de GFT-bak gevallen ziet. Want we kunnen ook echt niet missen. Zonne Gergezaag, zonne dorpsomroeper, daar is menige gemeente jaloers op. Maar wij zien er erg trots op. En wij zien wat dat betreft zo chauvinistisch dat we gerust durven te zeggen: hij is de beste vertolker van de dorpsactualiteit hier in gans Noord-Limburg en Wiet der Boete. Jupke, het is ook voor jou de laatste officiële avond. En ook tegen jou zeg ik, we hebben avonden samen opgetrokken. Het was heerlijk, we hebben nu buurt zo'n 7 of 8 keer aan mogen huren. En we kenden hem al zo wat van Boete, maar we zitten nog altijd de barsten te lachen, oké? Heerlijke buurt, proficiat en ik zou zeggen, drink met Prins Jan, de welverdiende Erwin en het applaus natuurlijk van de ganse toeter voor ons eigen Jupke den Drummel. Als je met zoveel enthousiasme die buurt gebracht hebt en het zwiert voor de kop hebt staan, dan mag een Ierwien ook best lekker smaken. Jupke, nogmaals bedankt. Ceremoniemeester G. Wij brengen onder de klanken van een buurtmars van 2 verhaaf Jupke waardig terug. En ik kijk even naar de regie. Wie ik nou mag aankondigen. Is het Umenum of de liedjeszangers? Dan krijgen we een halve buurtmars. We brengen Jupke weg en dan ga je nog een muzikaal intermezzo, omdat wat artiesten nog onderweg zien. Buurtmars!
een voortreffelijk stuk muziek van Twee Veraf. Bedankt dat je ons even geholpen hebt. Maar ons volgende artiesten zijn gelukkig gearriveerd en gewed in deze tijd. De jongens die hebben het ontzettend druk. Die moeten overal de zalen in, de auto's in enzovoorts. En dan weer op die op de andere plaats zien. En met veel genoegen, leef mensen, ga ik bij jou aankondigen het duo en ceremoniemeester G met de dansmarietjes brengen deze twee topartiesten met de toeter binnen. Geer Butemars. Zo, een bijzondere goedenavond mensen. Ja, af en toe is het een beetje behelpen en een beetje hasten, ook af en toe. Maar ja, dat mocht de pret niet drukken. We weten allemaal, en dat zullen we allemaal kunnen onderschrijven, denk ik. Kerstmis, dat is de mooiste tijd van het jaar. Zonder meer. Ja, misschien op de carnaval nog. Maar de echte kerstvier, dat weten we allemaal. Die haalde eigenlijk alleen maar in huis met een echte kerstboom. En wie moet er elk jaar gaan halen? Precies, wij, de mannen. Ja. Wette waar wij zo van balen, elk jaar de kerstboom halen. De boom die moet de kamer in, anders kunt het kindje niet. De allerbeste boom wordt uitgezocht, maar dan huurde toes, wat had het nou weer mij gebracht? Wat toch een schemelscharminkel, noemde gij dat een den? De ruzelde al in de winkel, grote haaien ze door zeker gen. Wat komde mij toch met een dinga, gen een top en van onderen kaal. Ik wou toch ook een gloed aan, en wat had er wel niet voor betaald. Het buurmke wordt toch maar gezatte bij het krepke met de rete matten. De buurvrouw kunt en zegt ik droom, maar wat een mooie boom, wat hij van mij toch weer doet gezocht. Ik zeg nog tegen hem, wat had hij nou weer mij gebracht? Wat had hij alweer aan laten smeren? Kunde gij gaan niks alleen, dat is niks en kan ook niks meren. Den dat is veel overbien. We moeten mijn lijmpjes, mijn ballen,
Het is een ding wat toch nergens op stelt. I is ook zo klein uitgevallen. En wat hadden er wel niet voor betaald. En wat hadden er wel niet voor betaald. Maar dit is het laatste jaar dat ik hem heb gehaald. En dan gaan we nou zeker voor de televisie meteen door naar de reclame. Want er zien ontzettend leuke reclames op televisie, mensen. Maar er zien ook reclames, schijt me door van uit. En die reclames die zitten nou net bijna elke keer bij de boodschappen. Reclames over mondverband, met of zonder klittenband. Het liekt of half Nederland always ongesteld is. Het is elke man de kwer en kruis, maar al die vrouwen op een buus met vleugels aan het inlegkruis vingen het geweldig. Welk absorbeert het best? Welk is dunner dan de rest? Door en blauw getest. Nationale maandverbanden. Wat er ook gebeurt. Milieubewustzijn, dat is het woord waar tegenwoordig bijna alles om draait. Ja, en dan zien mensen die zien wordt zo milieubewust dat ze het afval ook voor netjes gescheiden inzamelen. Ja, en scheiden en scheidingen, dat zien ook voor de gewoonste zaken van de wereld. Want het komt zelfs in de beste families voor. Luister maar eens. Het stong in story en privé. Tralalalalala. Oranjes scheiding nummer 2. Tralalalalala. Want zij toen prinses Christine. Tralalalalala. Ik kan mijn man echt niet meer zien. Tralalalalala. Doei. En niet alleen in Nederland komt het in de beste families voor. Laten we ook maar eens even in Engeland gaan kijken naar Charles en Diana. Bye bye die. Bye bye kroonprinses. Goodbye to Charles. Zwaai zwaai goodbye dear die. Zwaai zwaai goodbye dear die. Al dat geroddel kreeg een start. Charles en Diana en paar apart. Wat een sensatie, heet Charles misschien. En laat relatie met ons Christine. Bye bye die, bye bye kroonprinses. Goodbye to Charles, zwaai zwaai goodbye dear die. Zwaai zwaai goodbye dear die. Ja, we blijven nog heel even bij het koninklijk huis, want dat hard rijden, dat zit er bij de prinsen blijkbaar zo'n beetje in. Het zal wel het Duitse bloed en de familie zien, dat kikken op snelheid. Oh, nee, bij allemaal. Nee, dat klopt. Bij Iene zeker niet, maar bij Willem-Alexander wel. Prins Willem-Alexander, den hij ineens een ander. Want Trix vond die vorige maar niks. Ze waaien met z'n tweeën in Oostenrijk gaan skiën. Samen fijn op stap in de auto van pap. Ze gingen onder het rijden, blijkbaar handje vrijen. Willem was vol vuur, een hand maar aan het stuur. Toen wij door naar de Volvo zogen, gingen wij ons avond vroegen. Het Willem-Alexander soms ook te hard gescheurd. Maar echte roddelbladen, die kenden geen genade. En schreven zo'n ongeluk, dat's in een wip gebeurd. Ja, we waren eigenlijk van plan geweest mensen om even over met de deur in huis te vallen. En dat had je ook wel gekund, maar in de Melderse kerk, daar gaat dat niet zomaar. Want wilde daar moeten de algemene bezoekoren om die witte Madonna en de keer gaan bewonderen, dan moeten zelf en de sleutel hebben. Ja, en
door allemaal in trammeland om dat beeld kunnen nimmer zeggen dat dat onbevlekt ontvangen is. Maar ze hebben nou een beeld, ze haaien en de kuster, en dan zien er die in de sleutel hebben. Maar ik heb de sleutel van de kerk nog niet. Ik wil erheen, maar erin kan ik niet. Ik wil door nog wel eens even praten met God, maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. In de Melderse kerk, daar stond ineens een beeld van die witte verschijning, schrok de kuster zich als wild. Voor geen pro-ecclesia en net geen jubileum. Het beeld dat bleef de kuster niet, jubileum te deum. Ik heb de sleutel van de kerk nog niet. Ik wil erheen, maar erin kan ik niet. Ik wil door nog wel eens even praten met God, maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. Straks giert de paus uit Rome die zaak nog controleren. Hij komt de kerk en het beeld met en bezoek vereren. Maar de paus is en de pool. Wat zal den dadelijk balen als je bij de kerk wordt opgepakt als en een illegale? De commotie om dat beeld wordt onderhand enorm. Straks giert het nacht ontaarde in een tweede beeldenstorm. Door nooit aan de paus, toch nog het laatste woord. En wordt het beeld met de bijersgroep heilig verkloord. Maar ik heb de sleutel van de kerk nog niet. Ik wil erheen, maar erin kan ik niet. Ik wil door nog wel eens even praten met God, maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. Maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. Want de deur zit op slot. Binnen. Tja. Moordezaak van Wel die bestond het afgelopen jaar een precies te zien 125 jaar. En ongekend jubileum mensen, niet te geloven. Maar één ding is bij Van Wel in al die 125 jaar eigenlijk amper veranderd. De moorde. In de winkel van Wel Va Wel. hangen geen kleertjes van Chanel. Va Chanel. Nee, die hele deuren zien door niet te bespeuren. Mademoiselle. In de winkel van Wel Va Wel. hangt het grotere model. Hele grote model. De dames die er komen, zulke kleertjes met bloemen. Bevik van Wel. Nee, het chique, het artistieke, meer het klassieke, zeg maar gerust het antieke. Er hangt een sfeer van nostalgie Nostalgie. en degelijke lingerie. Lingerie. Alkeurige corsetten en niks van dat kokette. Uit Paris. Het is allerwets maar uitgekind. Uitgekind. Maar modezaak van Wel verdwint. Modezaak van Wel verdwint. De naam die gaat verloren, alleen dochters zijn geboren. Nou, het schijnt. De ouderen klagen. Waar strakjes te slagen. Wees ik geen jonge blagen. De topshop komt niet meer in vragen. In de winkel van Wel Va Wel. giet voor de laatste keer de bel. De winkelbel. En zou je me daar op binnen, hoe het zo'n nieuwe zaak beginnen? Ik denk Van Wel. Ja, als mensen wel eens zo'n verloren zondagmiddag of avond hebben, dan komen ze meestal op het geweldige idee om gezellig een stukje te gaan wandelen. En dan kunnen je een oors kiezen uit de Moelberenbos
of al wandelend ook nieuwsgierigheid gaan bevredigen in ons nieuwe week hier, Daak Kapellerhof. In Kapellerhof, daar gaan we kijken naar de nieuwe Horsterrieken. Maar wat zien die huis toch chic, al duurder dan 300.000 piek. Met de fiets of liever nachtenvoet, lekker langzaam, want daar zit alles goed. En de weg is geen weg, maar is een laan. En iedereen den heet of hij een goeie baan. De hele van de huis, dat zie zo'n witte. En in de tuinen kunde iedereen nog zoers in zitten. Er wordt getummerd en genummerd en gesjouwd. En heet Jong Nederland door soms een blokhut gebouwd. Bejaarden komen kijken naar die kust. Als een stel toeristen in een Jannabebus. Door woont Wieke Derks en door de burgemeester. En vruchter dan hier, hè? Waar woont Jan van Heister? Daar woont Jochem Cox. En dat wat op den hoek toch stiert. Maar nimmer lang omdat ze zeggen dat hij alweer voor hoe ze giert. Ja, hoe ziet in de gemiddelde Horster huiskamer de zondagavond roet, mensen? Zorg. Zorg, ja. Ja, want het is nou even afgelopen, dat klopt. 6:30, Studio Sport. Studio Sport. Maar om 10:00 zaten we allemaal klaar voor Maya Eksteen met Lief en Leed. Zondagsavonds om 10:00 komt Maya. Er is weer psychologen voor. Bij Maya. Het is ordinair of heel pikant. Bij Maya. Daarom is het interessant. Bij Maya, oh lelle bel van lief en leed. No Maya, nee mijn verhaal vertel ik niet. Zondagavond, RTL, bla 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 bla. Is hij dik, te dun, te kort? Oh Maya, gaat er elke avond op de hort. Oh Maya, doe de G ook aan SM. Oh Maya, of zie je en een man met een vrouwenstem. Oh Maya, oh lelle bel van lief en leed. No Maya, nee mijn verhaal vertel ik niet. Zondagavond, RTL, bla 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 bla. Wie vreet er met de kapeloon? Bij Maya, hoeveel wordt er weer vreemd gegaan? Bij Maya, hoe dik wordt het per week gedaan? Bij Maya, hoe lang kun je hem laten staan? Met een parkeerkaart, oh Maya, oh lelle bel van lief en leed. No Maya, nee mijn verhaal vertel ik niet. Zondagavond, RTL, bla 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 bla. Beste mensen, het was ons vanavond weer een genoegen en dit keer een bijzonder genoegen omdat je letterlijk en figuurlijk voor een prinselijk paar staat en maar ook van een andere kant weer voor een hele mooie prinses staat op te treden. Wij wensen u allemaal een bijzonder mooie vastenavond en wij nemen afscheid op de manier zoals we dat altijd doen met ons motto voor de vastenavond. 2, 3, 4. Mensen, nee brakkesieren, bekijk het leven van de blije kant. Men moet het kwaad met het gooien nemen, want geluk heeft me niet in de hand. Mensen, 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 nee praktiseren, al giet het schemel en is het leven zoer. Zolang de wereld draait, is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Zolang de wereld draait, is één ding zeker,
vandaag of morgen brukt de zon weer door. Dank u wel. Dank u wel. Ook voor Eminem natuurlijk. Een muzikale hulde van 2 uur af. In een optreden zei Eminem, zo zul je Geer met de deur in huis gevallen zien. Nou, ik heb het net van hier kunnen bekijken. Je zit letterlijk met de deur in huis gevallen. Want onder de buurtmaas moesten nog de sjaaltjes vastgeknoopt werden. Het leven van artiesten ging het niet over rozen. Behalve dat van Eminem, want dat is een heerlijke weg bestrooid met rozen, zou ik zeggen. De jongens hebben we vanmorgen nog op de radio kunnen huren toen ze optreden in de Zoepkoel in Venlo. En wat rijden ze eigenlijk niet op, ze rijden overal op. En gelukkig vanavond ook hier in de Toeter. En ik zeg, ze rijden ook overal op. Daar wil ik dan toch even nog bij vermelden dat Eminem 4 weken geleden in Maastricht de grootste orde ontvangen hebben die je in de carnavalistische wereld kunt krijgen. Ze zijn namelijk dokter geworden in de humoris causa aan de Narre Universiteit in Limburg. En daarvoor vraag ik natuurlijk een daverend applaus voor en hem. Maar Wim, je had het over prinses Christine, dat die niet goed kon zien en dat er scheidingen waren. Wij zien ook in elk geval Geer en wij scheiden met leedwezen. Het is de laatste avond ook dat wij ons zien, maar natuurlijk het volgend jaar, dan komen we elkaar weer tegen. Wij zien ook Geer terug. Eminem drinkt met Prins Jan, de welverdiende Irewien. Nog genoten te hebben van de Irewien, nemen we dus echt afscheid van Eminem. Mag ik van 2 vraag de buurtmaars, de dansmarietjes en ceremoniemeester G brengen Eminem netjes terug en brengen met de slagerzangers voor de slagers van dit jaar. Buurtmaars. En het eerste liedje waar nou weer gaan luisteren en kijken, dat is Wat ik ook probeer. En het wordt gezongen door Janine en Sandra Lemme. Wat ik ook probeer. Met de kriebels in
zie ik ook niet stom. Dan wil ik alleen erop goed kom. Geen snap dat niet, maar zo ben ik geboren. Het reumelbloed dat kriep op mij al jaren. Wat ik ook probeer, ik kom weer weg van hier. Met de kriebels in de been, hey, laat mij niet alleen. Het feest is nog lang niet gedaan. Ik zou wel willen gaan, maar wat ik ook probeer, ik kom niet weg van hier. Wat ik ook probeer, ik kom niet weg van hier. Met de kriebels in de been, hey, laat mij niet alleen. Het feest is nog lang niet gedaan. Ik zou wel willen gaan, maar wat ik ook probeer, ik kom niet weg van hier. Wat ik ook probeer. Dankjewel Janine en Sandra. En wij vervolgen met Het gaat dus weer voor de wind. En dat wordt gezongen door Petri en Marion Boots. Giet ons ver voor de wind, padapapa, als het vuurjaar begint. Gevuld door miljonair, met zo'n lekker lenteweer. Het zonnetje schijnt, geen paraplu. We zien in een rode bui, als het vuurjaar begint. Giet ons ver voor de wind. Het zonnetje schijnt, geen paraplu. We zien in een rode bui, als het vuurjaar begint. Giet ons ver voor de wind. In februari of in maart stiet vast een avond voor de deur. Al voor het nacht zo hard, nou vliegt de wereld maar weer kleur. Koning winter het verloren, want het vuur alweer wat warm. En gevuld door was herboren, nee niemand voelt zich erg. Hey, hier is naar voor de wind, padapapa, als het vuurjaar begint. Gevuld door miljonair, met zo'n lekker lenteweer. Het zonnetje schijnt, geen paraplu. We zien in een rode bui, als het vuurjaar begint. Giet ons naar voor de wind. Het zonnetje schijnt, geen paraplu. We zien in een rode bui, als het vuurjaar begint. Giet ons naar voor de wind. Vaar een beetje tegenwind. Riet geen mens het naar de kant. Je gaat samen door het wind, omdat je van het leven houdt. Het kriebelt en die koeten, niet hard dat sliet op hout. Zet de bloemkes maar boeten, elke top die doet een bal. Hey, hier is wel voor de wind, padapapa, als het vuurjaar begint. Gevuld door miljonair, met zo'n
Petri en Marion. En wij vervolgen met het liedje Foemelen. En dat wordt gezongen door Anja van den Munnekhof en Jacques Kupers. Foemelen. Zij met de willen foemelen, foemelen, foemelen. En samen wat gaan boemelen, boemelen, boemelen. Want ik vind jou toch zo lief ook aan. Maar waar haal ik nou die moed vandaan? Sinds dat ik weer heb gezien. En overgeten, dat ben ik nog niet. Kom, laten we het nog eens gaan. Wie's vast en oven is gedaan. Ik ken nu weer terug, nog van vorig jaar. En krieg als de kriebels, dat is heerlijk hoor. Laat ons vast en oven gaan vieren. En samen de zaak wat versieren. Stil is en huur wat ik zeg. Van hoe ben ik hier helemaal weg. Met de willen foemelen, foemelen, foemelen. En samen wat gaan boemelen, boemelen, boemelen. Want ik ving ook toch zo lief ook aan. Maar waar haal ik nou die moed vandaan? Sinds dat ik weer heb gezien. En overgeten, dat ben ik nog niet. Kom, laten we hem nog eens gaan. Wie's vast en oven is gedaan. Waar de muziek is, dan zullen we zien. En let maar eens op, we zien in alleen. Jan en alle man konden tegen. En wie moest in is nog verleggen. Kom nou en maak eens wat voor. Straks komen we nog niet te kort. Zeg met hoe willen foemelen, foemelen, foemelen. En samen wat gaan boemelen, boemelen, boemelen. Want ik ving me toch zo lief ook aan. Maar waar haal ik nou die moed vandaan? Sinds dat ik weer heb gezien. En overgeten, dat ben ik nog niet. Kom, laten we hem nog eens gaan. Wie's vast en oven is gedaan. Zeg met de willen foemelen, foemelen, foemelen. En samen wat gaan boemelen, boemelen, boemelen. Want ik ving ook toch zo lief ook aan. Maar waar haal ik nou die moed vandaan? Sinds dat ik weer heb gezien. En overgeten, dat ben ik nog niet. Kom, laten we hem nog eens gaan. Wie's vast en oven is gedaan. Wie's vast en oven weg is gedaan. Hey! Dankjewel, Anja en Jacques, voor het liedje Foemelen. En leef mensen, nou zou ik eigenlijk moeten aankondigen de Wazelvotte met het liedje De Gaanse Santekroom, wat Limburgs kampioen is geworden. Maar door minder prettige omstandigheden moeten de Wazelvotte helaas verstek laten gaan. Wij hebben daar begrip voor, het kan niet anders. Maar de andere slagerzangers zien bereid om het liedje Santekroom toch voor ons te gaan brengen. En dat stellen wij bijzonder op prijs. Wij wensen vanaf deze plaats de Wazelvotte veel sterkte. En de andere zangers veel succes met het winnende liedje De Gaanse Santekroom.
schonden met de ganse Santa Claus. Waarheen? Naar de hemel, naar de hemel. En Pieter zit die het dood gedaan. Ga de geef maar weer een engelke er stond. Een engelke heer, een engelke dood. Het is een engelke met echte engelenhoorn. Strakke schonden met de ganse Santa Claus. Naar de hemel, waar is rechts op de maan. Piet kaartje weer geen troef of en ik aan dialect. Wat werd is achterrijnig van een bus die net vertrekt. Of van een lege knoep of een kapotte toet. Maar maak er maar het beste van, want het staat is daar doet. Strakke schonden met de ganse Santa Claus. Waarheen? Naar de hemel, naar de hemel. En Pieter zit, die heeft het goed gedaan. Ga de geen maar weer dat engelke er stond. Een engelke heer, een engelke dood. Het is een engelke met echte engelenhoorn. Strakke schonden met de ganse Santa Claus. Naar de hemel, waar is reis op de maan. Een Winkse winkelkaart of een slechte buut. Misschien ook de alroer dan als de tapje dadelijk sluit. Of een blauwe brief, een oortel aan de krant. Maar ooit komt er een ende aan al den trammeland. Strakke schonden met de ganse Santa Claus. Waarheen? Naar de hemel, naar de hemel. En Pieter zegt, die heeft het goed gedaan. Ga de geen maar weer dat engelke er stond. Een engelke heer, een engelke dood. Het is een engelke met echte engelenhoorn. Strakke schonden met de ganse Santa Claus. Naar de hemel, daar is rechts op de maan. Strakke schonden met de ganse Santa Claus. Naar de hemel, naar de hemel. En Pieter zit, die heeft het goed gedaan. Ga de geen maar weer een engelke er stond. Een engelke heer, een engelke dood. Het is een engelke met echte engelenhoorn. Strakke schonden met de ganse Santa Claus. Naar de hemel, waar is rechts op de maan. Naar de hemel, waar is rechts op de maan. Hey! Dankjewel, Jacques Kupers met Mechjes, dat je toch als stand-in voor de Wazelvotten het willen fungeren. En daarvoor bedanken we u niet alleen natuurlijk, maar voor het hele seizoen waar we zo fijn hebben samengewerkt. Eén telefoontje en alles was geregeld. Daarvoor onze dank namens de Dreumel. En drink met Prins Jan de Ierewien. Ik denk dat Jan misschien beter even naar onder kan gaan of toosten we op afstand. Nee, Jan gaat even naar onder toe. Zij toosten dus met Prins Jan op het succes van dit hele seizoen. Want de liedjes, proost, de liedjes, we kunnen ze toch niet missen.
wij laten ze natuurlijk even genieten van de Irewien. Totdat onze buurtmeester Frans de glaasjes in ontvangst neemt. En nemen wij nou echt afscheid van de zangeressen en zanger van de Slagers 1995. En wij hopen dat volgend jaar, of net dit jaar in oktober, dat wij ook weer terugzien als we de nieuwe Slagers gaan kiezen. Bedankt, Butemars. Heb ik hier van 2 verhaaf. Ceremoniemeester G brengt de zangers en zangeressen keurig terug en brengt met in de buurt Pierre van Helden uit Melderslo en die komt in de creatie als Jerke, de trotse vader. Butemars. Nou zul ik je wel allemaal afvragen, hoe wordt iemand vader? Ja, dat is in een wip gebeurd. Ja, want ik heb toen nog een vrouw en een zoon van 12 en een dochter van 10 en een dochter van 11. Nou heb ik me hier zo'n kleur televisie gekocht. 3 jaar naar gekeken. Televisie kapot. En toen kwamen we nog een van 6, 5 en 4 jaar. Want toen zit mijn vrouw nog. Elk jaar kregen we gezinsuitbreiding. Dat moet maar eens afgelopen zien. Ik ga je voortaan op een zolder slopen. Ik zeg, vrouw, als je denkt dat dat helpt, dan doe ik dat ook. Ja, en dit is onze Jan. Ja, dat komt zo. Mijn vrouw die doet altijd voor een hele week de boodschappen. En hoe was ze dat het vorig jaar toch een keer vergeten? Hebben we nog een week van de liefde geleefd. En we waren ons van geen kwaad bewust. Maar toen mijn vrouw weken erna potten hiering leeg ging eten, toen wist ik al hoe laat het was. Want ik was van blijdschap in de 7e hemel. En toen was ze al in de 8e maand. Ja, en als het een tijd zo bijna is, dan wordt er altijd gevraagd, wat wilde nou het liefste hebben? En een jong of een meisje? En meestal wordt er dat gezegd, kan mij niks schelen wat het is. Als het maar gezond is.
Maar zou u voor kunnen stellen dat de voetvrouw na afloop zegt: ik weet niet wat het is, maar het is wel gezond. Ja, en dat is zo Jan en een echte jong woord. Daar kwam ik achter toen ik hem de eerste keer aan de schone luier aanduid. Want ik bukte mijn buur over om de luier dicht te maken. En wat je toen recht in mijn gezicht deed, dat hebben die merkers bij ons nooit gedaan. Ja, want ik weet nog goed dat de voetvrouw voor de eerste keer bij ons thuis kwam. Ik zenuwachtig. Want toen zei ze nog tegen mij: Jerke, zei ze, wilde je even de pan gaan halen? Ik naar de keuken toe. Mee door de pan gepakt. Want toen riep ik nog naar boven: met brood was of zonder? Ja, en de rest van mijn kinderen die zijn allemaal in Venray geboren, in het ziekenhuis. Want toen stond ik een keer zo voor de raam naar onze Jan door te kijken. En toen stond er net zo'n Arabier neven mij. Want toen zeg ik nog tegen hem, ik zeg, welke kleine is er nou van nou? Ja, zet je de eerste 2 rijen. Ja, en onze Jan den hebben we laten duipen in de Melderse. Want toen we naar de kerk reden, toen zei mijn vrouw nog: we zien toch veel te vroeg? Ik zeg, ik heb zelf toch ook een sleutel? En terwijl pastoor met onze Jan bezig was, deed onze Jos niks als beuken. Want toen zeg ik nog tegen hem, zeg, jong, zie je stil. Maar anders moet het volgend jaar niet meer mee. Ja, en je ziet wel, onze Jan, dat is een hele Piet geworden. Maar die wordt bij ons groot gebracht met de vlees. De rest heeft mijn vrouw allemaal zelf groot gebracht. Trouwens, dat vind ik ook veel goedkoper. Zomer en winter de goede temperatuur. Dus het wordt niet zo. Je hoeft niet goed te zien dat de kat eruit komt. En je kunt me zeggen wat je wilt. De verpakking vind ik ook mooier. Ja, en als je dan een beetje groter ziet, zo, dan begint de kattenkwoord. Maar dat hebben ze bij ons van geen vreemde. Want ik weet nog goed, toen was ik zelf nog maar zo'n mannetje. En toen was ik een keer buiten aan het spelen. En toen was er net een huwelijksmis. Want toen zeg ik nog tegen mijn vriendje: zeg, zal ik die ganse familie eens laten schrikken? Dat durfde ik niet, zei hij. Ik ging naar het broedspaar toe. En ik zeg tegen de broed: mam, kreeg een iske. Ja, mijn vrouw die zei dat een snelke, die is nou op een leeftijd gekomen dat ze moeilijke vragen begint te stellen. Want gisteren vroeg ze naar mij waarom dat ik met ogen getrouwd word. Ja, ik zeg, vrouw, bij mij waren het liefde op het eerste gezicht. Ja, bij mij helemaal niet, zegt ze. Dat kwam pas later. Want ik moest hier zijn gezicht wennen. Ja, en toen we getrouwd zijn, toen wist ik nog niet hoe een vrouw in bed moest liggen. Maar nou blijkt, als je getrouwd ziet, dat een vrouw rechts van jou in bed moet liggen. Maar ik ken er ook die getrouwd zijn en die laten een vrouw links liggen.
Ja, en in de witte broodsweken hebben we helemaal niet van de liefde geleefd. En ook niet gegeten. Maar uit blik. Want toen zeg ik nog een keer tegen mijn vrouw, ik zeg, wat heb je nou weer voor eten klaargemaakt? Hoe heet dat spul? Ja, zegt ze, dat weet ik ook niet. Maar op het blik stond voor uw trouwe lieveling. En er stond ook nog zo'n schattig hondje bij, zegt ze. Ja, en in het begin heb ik mijn vrouw ontzettend verwend. Want elke middag gebruikte ze thee met beschuit op bed. En daar hoefden ze niks voor te doen. Alleen het water op te zetten. Ja, en je weet goed, als je een vrouw verwendt, dan begint ze gauw genoeg te klagen. Want ze zei nog tegen mij, volgens mij werd je nooit geen vader. Ik naar een dochter toe, mijn klachten door op het tafel gelaag. Die zei tegen mij, je moet meer volkorenbrood eten. Ik naar een bakker. Ik zeg tegen de bakker, doet me eens 4 volkorenbroden. Zien die vrouw alleen, zegt hij. Ik zeg, ja. Jammer dat je dan wordt de helft zeker hard. Ja, ik zeg, als dat zo is, dan pakt hem maar aan in. Tutu. Ah, dat zijn leraar, die hebben vakantie nou. Nee, maar wat gaat een tijd toch snel, zeg? Want de vorige maand waren we al 15 jaar getrouwd. Hij ik me bij de sneeuwnacht zo'n nieuw pak aan laten meten. Ik trek 's morgens de pak aan. Dat stiert niet, zegt de vrouw. Ik zeg, sommige vrouwen die kunnen ook wel aantrekken wat ze willen. Stiert ook niks. Ja, zegt ze, en sommige kerels die kunnen uittrekken wat ze willen. We zien er toch al meer bij met een neepak. Maar ik heb je voor het 10 meter stof gekocht. Voor een naakhemd. Want ik ben nou op een leeftijd gekomen dat het zoeken meer plezier maakt als het vinger. Ja, met mijn kinderen gaat het goed op school. Maar want van de week vroegen ze een huub nog of ik hem wil helpen met zijn huiswerk. Ik zeg, kun je dat zelf niet? Toen zei de vrouw nog, help de jong toch mee. Zolang als je nog kunt. Het volgend jaar gaat je naar de 5e klas. En dan kunt het misschien niet meer. Ja, en dus Heike, de oudste, die is 12 jaar. En die begint al af en toe zo'n beetje naar de mekkers te kijken. Want ik zeg tegen hem, zei, krijg ik ook al voorlichting op school? Ja, pap, zegt je, wat wilde weten? Ja, toen is Heike namelijk zo'n kelke over van 5 jaar. Toen zei hij een keer tegen mij, pap, zei hij, ik heb wel 2 zusjes, maar ik wil ook eens een keer een brugje hebben. En dat wordt net een tijd van de kleurentelevisie. Ik zeg, jong, achter in de garage stiert nog een zak zout. Ik zeg, stroot hem over de vensterbank. Misschien komt er wel een hongerige ooievaar. En dan brengt u een brugje. En weet ik er nog, komt met een buurman. We hebben vandaag een jonge zoon gekregen, zegt hij. Als Heike wordt kwaad. En als je maar weet, zeg je dat zo het wel van onze pap wordt.
Ja, zo heb ik mijn kinderen ook allemaal het zwemmen geleerd. Van de week komen ze Jos thuis en toen zei die pap, ik mocht niet meer in het zwembad van de badmeester. Want ik heb in het water geplast. Ik zeg, dat doen ze toch allemaal? Ja, zegt hij, maar niet van de bovenste springplank. Ja, mijn vrouw die heeft zo ook 2 hobby's. Tennissen en autorijden. Met tennissen raakt ze niks. Er zijn er toch al meer bij die doen tennissen. Ja, zo liepen we even voor 14 dagen terug nog een keer door de Moelbeerenbos te wandelen. En toen zat er zo bij het einde kulkje, daar zat zo'n jongen in Mechelen op zijn bank een beetje te vrijen en te plaren. Want toen zei dus snel, na 10 jaar, mam zegt, ze moet eens kijken wat die nog gekken doen zien. Ja, zegt mijn vrouw, over een paar jaar denkt je er heel anders over. Ik zeg, en als je weer een paar jaar ouder ziet, denk er weer precies hetzelfde over als nou. Ja mensen, ik wil nou gaan. Maar want ik wil als Jan nog in bad gaan doen. En als je daarin is geweest, krijg je van mij ook nog de fles. Die drinkt je goed met veel plezier. Net hetzelfde als jij ook lesje weer. Vast en avond samen. Jerke, de trotse vader. Als ik zo eens heb bekeken, Jerke, dan moeten die kinderen van ons zich toch wel kapot lachen met zo'n vader. Ik zie blij dat je een hoop kindjes gekregen hebt. En als je daar allemaal butenritners van maakt, zoals vader zelf is, dan kunnen wij hier in Horsen nog jaren vooruit met zo'n geweldige butenritners. Want dat is toch Pierre van Helden, Jerke, de trotse vader. Geef hem eens een applaus, mensen, want die hebben het toch dik en dubbel verdiend. Want Pierre heeft ook nog een heel bijzonder jaar door te maken bij de Dreumel. Hij stiert namelijk voor de 11e keer bij de Dreumel in de Buton. En dat is al een felicitatie waard, dit jubileum. Ja, ook Pierre Verhoog geldt hetzelfde als voor al die andere artiesten. We gaan vanavond van elkaar afscheid nemen. Het seizoen dat loopt ten einde en we gaan weer ons richten op een nieuw seizoen. Waar wij voor de 12e keer toch hopen Pierre van Helden terug te zien. En in welke creatie, dat is de verrassing. Drink met Prins Jan, de heroïne. Wij wensen nou natuurlijk een hele fijne carnaval. Met blagen en de ganzen hef op erbij. Lammergon zet Pierre, het heeft hem gesmaakt. Wij nemen afscheid, mag ik een buurtmaars van 2 vooraf. Ceremoniemeester en de dansbrietjes brengen Jerke, de trotse vader, terug. En brengen met het drummelkoer. Buurtmaars.
er schiet toch een kleine omzetting te zien in het programma. En ik moet dan als eerste aankondigen de junioren dansgarde. En zij brengen de showdans I Am Singing in de ring. En zij komen op met eigen muziek. Mensen, ontvang deze meisjes natuurlijk met een heerlijk applausje. En je kunt ook op uw muziek lekker meeklappen. De junioren dansgarde. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. I'm dancing and singing in the rain. En een schattige showdans, gebracht door 10 schattige hostermechjes. Dit is de jongste aanwinst van de Dreumel. En ze zeggen er wel eens, wie de jeugd heeft de toekomst. Nou met deze mechjes, dan kunnen wij nog jaren verhoed. Althans, dat hopen wij van harte. Het was weer heerlijk om naar te kijken, deze speelse showdans. We hopen dan hier één ding, dat we morgen en de komende dag de parapluutjes niet nodig zullen hebben, dat we de carnaval terug doorkomen. Ook deze mechjes gaan straks naar het Zuid-Nederlands kampioenschap in Eersel. En we wensen u natuurlijk ook veel succes. En natuurlijk de leiding van Oostgaarde, de trainster Patricia van Tilburg, Annette Willekes, Lisette Hages, de begeleidster Henny Saris, onze manager van de Gaarde G. Webberg en de technicus Martin van de Kerkhof. En voor allemaal volg ik applaus. Namens de mechjes, dankjewel
Mechjes, tot ziens. Veel succes straks in Eersel. En zij verlaat ons met eigen muziek. En daarna komt dan het drummelkoor. Dankjewel. En de Ierlimonade, daar stiert voor u te wachten achter in de toeter. En een goedenavond, beste mensen. Hier zien we weer met ons drummelkoor en we gaan maar direct beginnen met ons tweede liedje. Daarin komt een solist een verhaaltje vertellen over wat van de zomer gebeurd is. Want hij 's'nachts amper tijd om te slopen. Hij het raam open laten staan en het stikte van de muggen.
Iedere nacht voor ik sloop moet ik weer op jacht. Zoom, zoom. Want dan huur ik zacht. Zoom, zoom. Weer zo'n mug of 8. Zoom, zoom. Want ik hij weer de raam open laten staan. Zoom, zoom. En de lamp ook niet goed gedaan. Maar nou en nou huur ik dus jou. En het oog al gevuld. Ik heb alweer zo'n jeugd gehad. Maar genoeg ik weer met zo'n beul. En daar gooi ik maar braaf weer op me gejacht. Zoom, zoom. Midden in de nacht Zoom, zoom. vang ik er weer 8. Zoom, zoom. Maar geblieft heer de raam niet meer open staan. Zoom, zoom. En de lamp wordt niet uit gedaan. Maar nou en nou huur ik dus jou. En het oog al gevuld. Ik heb alweer zo'n jeugd gehad. Maar geloof ik weer met zo'n beul. Maar geloof ik weer met zo'n beul. En bij het volgende liedje vragen wij ons af, blieft Horst klein of wordt het groot, wordt het een stad? Ik denk dat de meesten van jou de melodie wel kennen. En als je zin hebt, mag je rustig met ons meesjonkelen. Je mag ook meezingen. Je kent een tekst wel niet, maar zing dan maar gewoon van la la la. Wat is er weer aan de hand? Overal liggen bergen zand. Je bent niet meer warm, gereden wordt. Iedere week brengen ze
En dan gaan we gewoon verder met gewoon een lekker gezellig liedje. Wij noemen dat God en mij. God en mij met vastelovend, dan gaan wij samen doen. Wat een grij met vastelovend, een masker op ons doen. Als we dan de rennen drinken, ons glesje slot te klinken, dan voel ik mij op de gans als nee. Ik kan de ganse wereld aan mij aan. Een glas bier of 2, 3, 4 kunnen we richting gaan. Nou, een rutje kan we doen, we duchtig tegenaan. Het is ons altijd in mijn leven, die aan de geur is voor een rundje geven, rundje geven. En daar rozen we op ten milde geven. En het roze krindig en een brugge leven. En zie ik het schoon weggelopen, denk ik tegen mezelf, wat is het leven schoon. Jong, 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 ja zo schoon. Jong, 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 ja zo schoon. Meg je goden met mij mee, wel degene met mij mee. Drinken wij een glaasje bier, 2 of 3 misschien wel 4. Mijn verstand dat sliert op hol, ja ik vlieg het in de bal. En de lok ruikt naar paprika, als de hemel, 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 la la la. Goden enkel met mij mee, goden enkel met mij mee. Zie mij samen dan mee hier, in de morgenschien. Mijn verstand dat sliert op hol, joeit het in de bol. En de lok ruikt naar paprika, als de hemel, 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 la la la. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. En de lok ruikt naar paprika, als de hemel, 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 wit hoera. Hey! En bij het volgende liedje gaan wij allemaal vertellen wat wij het liefste eten. En dan zullen we horen dat ze aan die kant het liefste jam hebben. En daar hebben ze het liefst een dikke friet. En wij noemen dat liedje de frietkroom. Shem, shem. Shem, shem. Shem, shem. Shem, shem, vandaag weer ons schei gehaald. Shem, shem, in de rij dus wel even gebald. Shem, shem, om te koken gesnapt. De dokters hebben door de beste kok. Frikandellen en ook kroketten. Nasi-ballen, saté. Dikke frietjes en bami-blokken. En een slaatje tussendoor. Curryworsten en viandellen. En wat schoolvlees ook erbij. Maar wat lekker eten is het hoor. Dan bij de
Shem, shem. Ze hebben vandaag bij ons krijgen gehaald. Soms in de rij dus wel even gebeld. Soms in hem de kokken gesnapt. De dokters hebben nog de beste kop. Ja, ja, jongen, jongen, wat een wonder. Ja, de frietkom is bijzonder. Als je makkelijk wilt roken, moet de ene friet van zien. Frikandellen en ook kroketten, nasiballen, saté. Dikke frietjes en mamiblokken en een slaatje tussendoor. Curryworsten en viandellen en wat zovlees ook erbij. Maar wat lekker eten is het door, dat bij de frietkom op te zien. Ja la la la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la la la, la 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 la, ja la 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 la, ja la la la, la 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 la, ja la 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 la. Maar wat lekker eten is het door, dat bij de frietkom op te zien. Hey! En zo, beste mensen, heb ik vanavond weer kunnen luisteren naar het Drummelkoor. Wij waren echt geer hier naartoe gekomen. Wij zingen ons laatste liedje en dat noemen wij het slot. Ja, Piet van der Krijt, die weet dat. Wij lopen 1 op 5. Dat wil zeggen, als we 5 liedjes gehad hebben, weet Piet dat hij met beer moet komen. En dat doet hij heel trouw.
Een schitterende finale van deze zitting hier in de Toeter. En wie koos dat beter doen als ons eigen drummelkoor. Een geweldige finale moet ik zeggen. En dan te bedenken, leeft mensen, dat ze dat ook nog deuien zonder dirigent. Die moeten toch klasse in huis hebben. En dat hebben ze ook. En als ik dan naar de muzikale begeleider kijk, dat dan zelfs met de accordeon kan dirigeren, nou dan hebben we echt artiest in huis. Drummelkoor, proficiat met optreden hier in de Toeter. Wij zijn erg gelukkig met het drummelkoor. En we willen nu ook het volgend jaar terugzien, want ook hier scheiden ons wegen. Maar we hebben voor enkele zangers nog de hoesorde in petto. Prins Jan, daal even af naar het drummelkoor en de volgende mensen kregen de hoesorde van Concordia. En dat is Joop Wilbers. Dat is Joop. Hai Komans. Hai Komans. Jan Kleuskes. Leo Hansen. En Wil Vaassen. Wil Vaassen. En dan hebben hopelijk niemand vergeten. Jan Kleuskes. Van Leuteren Christelijke. Dankjewel, Hai, voor het muzikaal ondersteunen van de uitreiking van de hoesorders. Wij nemen afscheid van het drummelkoor. Mag ik van twee vraag de butema's en ceremoniemeester. Breng met de dansmarietjes het drummelkoor waardig terug en breng dan met Tini Zegers. Butema's. Lieve mensen, met de Butema's is naar binnen gekomen Tini Zegers en ze weet natuurlijk gaar niet wat er te gebeuren stiert. Maar Tini die zorgt al die jaren dat wij hier naar de Toeter komen voor de proclamatie. En ze schrijft hem niet alleen, maar ze kalligrafeert hem er ook nog bij. Want ik heb hem straks voor me gelezen en het is werkelijk prachtig om te kijken. Jan, bewaar hem, want het is echt een pronkstuk. Maar niet alleen voor het schrijven van de proclamatie hebben ook collega's besloten voor al het werk wat je hier in Berkelheim doet, voor alle activiteiten op ontspanningsgebied enzovoort, om ook in de bloempjes te zetten. En Prins Jan wil door Geer dan dat nog een keer onderstrepen met
de hoesorde van Concordia. Als ik het bloemke mag hebben. Tini proficiat met de hoesorde en natuurlijk ook het bloemke, want daar schuilt natuurlijk heel veel achter. Lief mensen, voordat wij gaan vertrekken, wil Prins Jan toch nog even praten, heel kort, met prinses Anna. En ik ga je even kort erbij, want ik doe dat toch met heel veel plezier, moet ik zeggen. Want wat is nou het geval? Prins Anna... Prins Anna en ik, wij zien allebei Mierdersen. Oh, ik dacht dat nou wel veel geklapt hier, maar dat veld dan toch wat. Maar dat is nog niet alles. Prinses Anna is niet zomaar een Mierdersen, het is een familie van mij, want het is mijn tante Anna. Voordat ik het woord geef aan Prins Jan, wil ik ook van harte feliciteren met uw uitverkiezing tot prinses en een dikke kus. Ik sluit me door natuurlijk heel graag aan. De kus komt zo meteen ook nog. Als je in Milder woont, wat zie je dan eigenlijk? Wij zien dreumels, maar wat zie jij eigenlijk dan? Slimme vus. Slimme vus. En vossen die verliezen wel... maar niet de streek, hè? Ja, dat heb ik ook gehoord, ja. Maar en hoe bevalt het hier tussen de dreumels? Prima. Ja? Prima. Indië is met een beetje tegengevallen. Dat ze wit zoeken. Want een van die artiesten die heeft gezet, prinses Christina, weet wel. Maar wij hebben iemand in Berkelheim. Die is woensdag getrouwd en de vrouw is nou al weggelopen. Dat hadden natuurlijk tegen Jupke iets hier moeten vertellen. Dan, of wij waren dat, hè, die had je dat iets hier moeten weten. Dan had je dat natuurlijk even meegenomen. Hè. Maar de volgende keer komen ze vuur af even bij jou praten. Over, hè? We zullen het overbrengen bij En wat vonden van het verder programma? Want je hebt goed geluisterd, heb ik het idee. Alles naar wens. Maar dat die en die, dat doden me een beetje. Maar dat is... Nou, mensen kunnen ook uit Berkelheim, dus ik ga er toch wel jammer mee. Maar je ziet het nou kwijt. Nou zie ik het. Goed zo. Kun je nou weer goed slopen vandaag? Denk het wel. Goed. Ik hoop dat je inderdaad genoten hebt. Ik heb het idee dat je niet de enige ziet. Ik denk dat iedereen heel goed genoten heeft. En wij moet ik eigenlijk zeggen, want wij zien met een gans prinselijk gevolg hier. Wij zijn heel graag heen gekomen. Wij hebben ook genoten. We hebben deze artiesten alles dukker gehuurd, maar wij lachen, dat hebben we al gemerkt, steeds weer op niet. Want iedere keer is het toch weer lol en plezier. En ik hoop dat dat ook voor jullie gegolden heeft. Wij wensen ook een hele fijne carnaval. Ik hoop dat je links en rechts er wat van mij krijgt met een optocht. Wij hopen dat het droog blijft. En dan zou ik voor allemaal willen zeggen, en een hele goede carnaval en vastenavond samen. Dankjewel, Prins Jan. De Irwin. En de hoesorde natuurlijk. Nou zal Prins Jan de hoesorde uitreiken aan prinses Anna. En de adjudanten van prinses Anna, dat is Dien en Gerda, die we ook feliciteren. En natuurlijk het boerenbroedspaar van Berkelheim, Frans Pieters met zijn broertje Peggy. Ook gefeliciteerd als boerenbroedspaar. Dankjewel, Prins Jan. En dit was de laatste handeling van dit jaar hier in de Toeter. Wij
nemen afscheid. En we bedanken ons bij Berkelheim voor het gastvrij onthaal. Wij danken natuurlijk ook alle artiesten die hier vanavond opgetreden zijn. En in het bijzonder twee vanaf de Joekskapel, of zal ik zeggen het orkest, wat deze avond voortreffelijk muzikaal het ondersteunt. Dankjewel. En applausje voor al deze mensen. En als ik de drummel mag, dan gaan wij vertrekken en wensen we ook nog allemaal een fijne vastelavond samen.